Girls, stoere girls, stoere mannen. Stoere vrouwen. Iedereen, welkom bij... Knutsel TV. Piep, piep, een muis. Oh, die heb je ook al een beetje lekker opengemaakt. Heel goed, want die muis die hebben we nodig voor onze knutsel. Ja, we hadden jullie een beetje een spannende teaser gegeven. En vandaag gaan een we teaser. Maken. Een teaser? Een soort van een lekkermakertje, dat je niet echt precies weet wat we gaan doen. Nou, hier is het. We gaan een muismap maken. Ja, want iedereen zit al op zijn mobiel. Maar ja, voor school moet je natuurlijk altijd huiswerk maken. Of misschien wel op de computer, een presentatie, een verslag. Ja. Ja, en hoe gezellig is dat als dan je bureau en je mousepad helemaal gecustomized is? Ja, nou dat gaan we doen. Ja. Hup, daar hebben we voor nodig kurkenonderzetters, malletjes, een pen, een schaar, gekleurd papier en een lijmspray. Easy as that. Laten we beginnen. Jij er een, ik er een. Hey, je begint natuurlijk met een leuk vormpje voor je mousepad. Kan een hartje zijn, een appel, een ananas. We hebben alvast wat uitgeknipt. Ik wil een aardbei, een hartje. Lijkt een beetje op. Ik ga voor de gezonde appel. Je kunt het ook uit je vrije hand gewoon even tekenen. Daar maar heb ik hier ook met appeltje een vorm van, ja. Op de computer uitzoeken. Die leg je op een kurk. Kurkenondergrond, zo. En die teken je af. Dan heb ik zelf geen pen. Oh, nein. Oh, nein. Maar je kan de mijne lenen, want ik ben al bijna klaar. Ik ben lekker eerder. Mijn hartje is getekend. En nu? Nu knip je hem uit. Met een schaar. Oh, dat is zo tof dat we die in onze studio hebben, hè? Ja, om cadeautjes in te pakken. Kijk, ik doe het gewoon zo. Want als ik het nou op elkaar lijm, kan ik het weer afknippen, de randjes. Ja, en ik ga ze zo op elkaar lijmen. Kijk, ik heb gewoon een stuk papier gepakt, deze. Die ga ik eerst op elkaar plakken en daarna knip ik hier langs af. Gewoon twee manieren. We werken met de lijmspray. Wil je nou dat het goed blijft plakken en dat hij niet het sticker effect heeft dat je ze weer af kan halen, maar echt vast zit aan elkaar, moet je allebei de kanten even goed insprayen. Hou even een afstandje. En ook hier. De bladblazer aangezet. Ja, ik ook. Kijk, dit moet eventjes een minuutje of 10 drogen. Dus dat geeft ons even de tijd om met jullie te kletsen. Bijvoorbeeld over onze nieuwe studio. Hoe die is aangekleed. Schrijf hieronder even wat je ervan vindt. We vinden het tof dat jullie allemaal kijken naar Knutsel TV. En we hebben 5000 abonnees op ons YouTube kanaal. Dikke vette duim voor jullie. Ja, vinden we echt heel fijn. En we zouden er eigenlijk nog wel meer willen. Eigenlijk zeker weten. Ja. En bij iedere 100 die we er dus meer krijgen, dus op 51, 100, 52, 53, 54, 55, 56, 57, hè, gaat er een cadeautje van ons naar één van die abonnees. Dus als je al vanaf het eerste uur abonnee bent, maak jij ook nog steeds kans. Ja. Op een tof cadeau van Knutsel TV. En die pakken we dan gewoon hier even gezellig in. Met mooie stickers. Oh, ja, een mooie sticker. Zou dit nou al klaar zijn? Ja, dit is droog. Jeetje, dat... Plakkee. Dit gaat er gewoon op. Bij jou en bij mij. Hier, jij mag wel deze schaar. Dan pak ik er één uit onze inpakkoek. Goed aandrukken en dan is het knippen geblazen. Ja, kijk, mijn mousepad is al af. Die van mij ook. En die van haar ook. Kijk, je kunt variëren in kleuren, in grootte. In vormen. In vormen, wat jij wil. En je kunt er wel meerdere maken, want dan kan jij voor ieder jaargetijde of iedere keer als je denkt van nou, het is allemaal een beetje te veel roze nu, maak je er gewoon een andere. En dan zit jij dus zo achter je computer. Met je mousepad zit jij gewoon eventjes je werkstukken te maken. Ja, ik zou alweer zin hebben om iets op de computer te doen, wat jij? Ja, dat maakt het allemaal een stuk gezelliger. Ja. En daar zijn we voor. Ja. En wij vinden het leuk dat jij hebt gekeken naar deze video. En vond jij het ook leuk om te kijken? Dan gaan die duimen omhoog. Ja. Leuk dat je keek. Tot volgende week.